Haar vader wenkte hen en zei, kom naar boven, hier zijn we veilig. Moeder en kind klommen snel de boom in. Op de grond lopen was fijn. Je kon goed om je heen kijken of er gevaar dreigde. Maar alleen in de bomen was je veilig voor wilde dieren. Toen de dieren verdwenen waren, liet het meisje van Dikika zich weer naar beneden zakken. Ze speelde met haar vriendjes en vriendinnetjes op de vlakte. Ze vergat haar angst, want haar vader en moeder zorgden voor haar.